Hey, ik ben Dina Tersago, ik ben mama van 2 jongens en ik heb het gevoel dat ik constant aansta. Mama zijn is een fulltime job, een mega verantwoordelijkheid die best overweldigend kan zijn. Maar praten helpt, heb ik mij laten vertellen. Dus als jij dat ook herkent, blijf dan zeker luisteren, want hier is de praatgroep die alle mama's nodig hebben. De Moeties! Hallo. Hallo. Elke keer spreek ik af met 3 bekende mama's die toegeven dat ze soms ook struggelen. Helemaal En waar. deze keer zijn dat Kim van Onsen. Ze speelt de venijnige Lin in Thuis, maar in het echte leven is ze een schatje. Oh. En speelt ze het liefst van al met... Jack en Stella. Ja, voilà. Haar kindjes, hè, voor alle duidelijkheid. Ja, met Niels ook, maar dat is niet voor in deze podcast. Jolien Roets, al jaren lid van de Q-Music-familie, maar sinds enkele jaren ook lid en oppermoetie van de familie Chatar Roets. Roots Chatar, mag je ook zeggen. Oeh, ja. Boss dat is lady. mooier. Bestaande uit... Idris, Mina en Hakim. Maar dus mijn kinderen Idris en Mina. In die volgorde. Ja. En Stefanie Plankaart, ze zorgt elke dag voor een ontbijt op de tafel van hun chambre d'hôte ten huize Plankaart, maar vult natuurlijk ook elke dag de boterhamdozen van... Enkel die van Elara eigenlijk. Die van Mageno en Iluna, die doet dat al zelf. Ah ja, dat is juist. Die zijn al iets ouder. Ja, In die fase Gelukkig. zit hij al. ja ik moet maar Waanzin. 1 boterhamdoos maken. Halleluja, halleluja. We gaan eraan beginnen. Welkom bij De Moeties, waar niks moet, maar alles mag gezegd worden. Hebben jullie er zin in? Nee. Zeer veel. Nee. Nou, Tuurlijk jullie- Dan mag je nu wel. vertrekken, jullie. Nee, mega tof. Ja, ik krijg er ook wel toe deugd, hè, om zo eens te babbelen over al onze... Eigenlijk is het wat dat we op vrijdagavond doen met de vriendinnen. Ja. En nu doen we dat gewoon met die micro erbij. Dat is Ja. net hetzelfde. En het lucht op. Voilà. Amai, En ja. ik hoop dat ook heel veel andere moeties aan het luisteren zijn en dat ze er iets aan hebben. Mhm. Ik heb aan jullie gevraagd om een grote of een kleine struggle mee te brengen in ons dagdagelijks leven. En Kim, jij mocht de kop afbijten. Oké, het is geen struggle dat ik bij heb. Het is ronduit een ergernis. En een heel grote ergernis. Ik Amai. ga gewoon het woord al zeggen. WhatsApp-groep. Of wat? Nee, een WhatsApp-groep alleen bestaat niet. WhatsApp-groepen! Ja. Want, laten we eerlijk zijn, de wildgroei aan WhatsApp-groepen is toch niet meer bij te houden als moeder. Want je hebt die Heerlijk van de vind ik het. hobby's. Ja, Heerlijk. Vind jij nu heerlijk? Heerlijk. Ja. Sarcastisch. Nee, ik meen het. Heel mijn leven zit in die WhatsApp-groepen. Ik zou dat niet meer kunnen missen. Maar goed, jij Wow. vindt Sorry, dat de mensen verschrikkelijk. thuis zien dat in mijn mond veel lopen. Dus je hebt die van de hobby's, je hebt die van school. We hebben er ook een van de moeties nu. Ik heb er een van bij thuis. Hebben we er 3 met de cast alleen, met de crew bij. Hier hebben we er ook met crew bij. Ja. Ik vind het allemaal nog goed. Ik snap het. Hè? Je centraliseert de informatie. Er valt iets in te zeggen, enzovoort, enzovoort. Maar mensen, moeten we hier eens niet even opfrissen waarvoor dat we dat moeten gebruiken. Hè? Hoe dat we dat moeten gebruiken. Ik ga hier een voorbeeld geven. Ik Oei, ga maar even om mijn het. gsm nemen. Jullie mogen al bang worden. Ik heb de WhatsApp-groep van de Oh, moeties nee. bij de hand. sorry. Maar Dina, jij stuurt wel veel bagger. Jij bent overactief, hè? Jij bent losgeslagen op dat vlak. die vind al die ik reels. vind dat tof. Dat is echt bonde. Ik vind dat super. Ja, dus ik vind het ook super, maar we dwalen ook af. Hè? Dus deze week had ik ergens een draaidag voor thuis. Ik zet mijn WhatsApp-groepen aan. Het begon met tips over de kleding die we konden aandoen in de oranje zetels. Want we hebben echt onze eigen oranje opvallende zetels. Ja, de mensen kunnen dat zien op VTM Ja. Go. Hè, kijk even, het is Ja. heel bijzonder, het is heel mooi, maar wel opvallend. Maar dat is toch praktische informatie? Ja, nee, daar heb ik het niet over. Dan zegt iemand, oh, dat lijkt op een pompoen. Ja. Vind ik nog grappig, maar dan begint het. Dan beginnen jullie, Anastasia is de eerste, foto's te delen van Halloween-decoratie bij hun thuis. Hoe het dan gegaan is bij mij is het een rommel op mijn desk op maandag. Iedereen begint foto's van zijn rommel thuis te sturen. Oh, echt. Dus ik heb iedereen zijn living gezien nu met rommel in. Ah, Dina, hier heb jij met een puist op je onderkin die je absoluut wou delen. Ik vond dat wel heel... Ik vond dat Maar leuk. ik vond dat wel heel Ik vond dat leuk leuk ook. om te... Ik dacht, maar zelfs Dina heeft Ja, puist. voilà. Lef. Voilà. Blij dat we het nu weten, maar allee. Maar let's Ehm, share it, dacht ik. Hè? Ja, sharing is caring, dacht Ja, ze. Hè? ja. Dus ik vind het ook sympathiek. Ik ben niet boos. Eigenlijk gaat dat nog voor mij. Ik ga er niet aan deelnemen, want wat heb ik geantwoord? Ik haat Ik haat WhatsApp. WhatsApp-groepen. Dat is al in de uitroepteken, zeg het waar. En ook niet meer Drukletters. met
verder gepraat. Maar wat ik nog erger vind, is eigenlijk de groepen met de school en de sport. Iedereen die zich nu aangesproken gaat voelen in mijn omgeving, sorry, maar dan heb ik het in één keer eens gezegd. Dus er is een mama Ja, jij moet duidelijk ventileren, hè, Kim? Ja, het moet er even uit. Ja. Hè. Dat is toch de bedoeling? Ja, hier, dat hè? mag zeker. Dus er stuurt iemand... Hi, mijn kindje. Ik zal een schuilnaam gebruiken. Joske. Hij is zijn drinkbus vergeten op de voetbal. Heeft iemand die gevonden? Ja. Wie moet daarop antwoorden? De moeder of vader die de drinkbus gevonden heeft? Nee. Iedereen antwoordt. Ik niet. Maar Ik niet. nee, ja, dat is wel... dat is wel... Ping! I don't care. Dat jij hem niet... Ze vraagt wie hem wel heeft. Dus Ik snap zo, het. ik ga even nu dimmen. Ik kom er zelfs nog op terug. Maar ik kijk even naar jullie, vooral naar u, Dina. Want Ja. jij hebt u al geout als liefhebber van de groepen. Maar ik bezondig me daar ook aan. Ik geef dat toe. Ik denk dan, ik ga laten merken dat ik het gelezen heb. En ik ga ook zeggen, nee, ik heb ze niet. Of misschien ligt ze daar. Ik doe daar dus ook aan Je wilt mee. toch een Ja. beetje een antwoord of zo Ik wil- op je ja. vraag. Maar Nee? toch geen 37 antwoorden Ja, op uw ik vraag. snap het. Ze Ja. wil toch weten waar de drinkbus wel is. Dat jij hem niet hebt, daar is ze toch niet mee geholpen. Nee, dat is Nee, waar. dat is Daar heb je waar. gelijk Sorry, in. Maar hè. ja, Ik vind dat Vorige heel keer, intimiderend, zo'n groepen. Want heel vaak hebben mensen dan ineens ook mega gevatte antwoorden. En dan denk ik, ja, ik moet grappig zijn. Ja. De toon was dan toch weer... de toon was Of toch leuke serieus. gifjes of zo. Of ja. misschien moet ik... dat is misschien al passé. Durf ik die emoji? Ik ben daar een mega In overdenker in. WhatsApp-groepen over de mensen kinderen. geraken erover. In prikkeld overal, van. in allerlei WhatsApp-groepen. Ik ben gewoon zo... misschien... en dan begin ik te typen en dan denk ik... nee, ze gaan zien dat ik al aan het typen ben. Ik ga dat terug wegdoen. Ik ga dat eerst... Maar jij bent gewoon een overthinker. Dus WhatsApp-groepen, ik krijg er ook wel stress van. Maar ik vind het wel handig, inderdaad. Ik vind het Ja, maar super puur handig. informatief. Ja. Ik snap het Hoe concept, vaak dat maar ik ik de- heb het idee dat niet iedereen het concept snapt. Maar hoe vaak dat ik de vraag krijg... dat iemand, dat er op school iemand zijn agenda vergeten is. Ja. Of, Ja. of bij ons ook thuis ook. En dan zeg ik kan er iemand een foto nemen van de agenda? Wat Super, moeten ze... Super. Ik weet niet hoe Eén handig... iemand. Ik doe elkaar- dat ook. Hebben ze morgen zwemmen? Eén Ja. iemand. Ja. Ja, ik Bij mij. snap het. 4 andere mensen. Ik snap denk het. het ook. Ja, volgens mijn kind, Marieke, ook. Ja, als die ene zei het is morgen zwemmen, Ja. dan is mijn vraag beantwoord. En we kunnen naar het volgende topic. Ja, Niet maar waar? wacht, jullie Tenzij hebben dat dus er nog twijfel WhatsApp-groepen over bestaat. met de ouders van Ja. de Ja, kinderen in de school. ja, ik ook. Echt? Ja. Ja. Bij ons in Wallonië Nee? is dat dus totaal nog niet ingeburgerd. Of ik weet niet of die WhatsApp al kennen, maar dat is dus nog niet bij... Ja, nee, zonder... Nee, echt waar. Dat is nog allemaal zo Facebook-groepen. En dan heb je zo wow. niet... Ja, die Ja. maken Facebook-groepen Oh aan. ja. Dus dat is heel, heel verraderlijk, want dan heb je dat een helft van de tijd niet gezien, dat je uitgenodigd bent om in die groep te gaan. Dus ik ben daar Dus jij meestal zit niet in. in die groepen. Nee. Lucky you. Ja, ik stuur dan gewoon naar één mama die ik ken. Wanneer is het? Hoe laat begint het? Dat is hetzelfde. Maar waar is het? En wat moeten ze hebben? Efficiënt. Goed, Stefanie. Ja, zie, jij hebt graag Maar- efficiëntie. Maar ik Ja. vind dat ook efficiënt. Mij stoort dat niet dat ze mij daar heel de tijd van alles in sturen. Maar ja, Maar je hebt dat er werkt toch ook go- geen tijd voor? Ja, ik wel. Ik Maar kan je- heel snel tikken. Je kunt dat toch ook op mute zetten? Ik zet heel snel Natuurlijk tikken. zet ik dat alle op mute, maar dan WhatsApp-groepen nog. staan bij mij op mute. Dus dan worden die constant Nee. getriggerd door die ping, ping, ping. Ja, die ik is aan het ben antwoorden. getriggerd. Gewoon Ik merk zelfs dat ik muten. er agressief zo van. Vorige keer... Het is daar- duidelijk. Ja, maar ik ben een keer heel agressief geworden. Dus in de voetbal hebben ze allemaal een trui en hun naam staat erop gedrukt. Hè? Dus als er een trui gevonden wordt, is het eigenlijk redelijk eenvoudig. Toch? Van wie die trui Ah ja, is. die trui, hun naam Zetten staat ze er. in die groep, je kunt ook naar de mama apart sturen, hè? Van wie is deze trui? Dan heb ik zoveel moeite om niet in captions te roepen ik denk van Arthur. Hè? Er staat en dan Arthur op. antwoorden er nog moeders, niet van onze bla bla bla. Nee, want hij is van Arthur, het staat op die trui. Allee, maar dat is Ik word dat, dat snap ik. Ja. gebeurt. Dus ja, sorry. En ook, ik ga het even verder werpen. En dat gaan jullie wel herkennen, want ik merk dat ik alleen sta in mijn gigantische frustraties. Niet erg. De mailtjes, want dat is ook een soort van prikkel en last minute dingen dat binnenkomen van hobby's, van de school, die zeggen, morgen is het gekke harendag. Morgen, het is nu 4 uur 's middags. Ja, maar dat vind ik... Ja, dat is, Dit dat is- kan ik niet meer regelen. Nee, ja. Wow, dat dat is is een waar. impulsief idee. En dan moet iedereen dan maar regelen dat Vorige week heeft de Tekenacademie gemaild om 10 uur 's ochtends. Ik stond op de set van thuis dat het om 4 uur open ouderdag was om de tekeningen. Oh. Ja, ik was daar niet natuurlijk. Dan heb ik liever een WhatsApp. Echt waar, want mijn mails, ik kom s'avonds thuis, ik check die soms maar om 10 uur s'avonds en dan is het echt te laat. Dus ik heb liever als het dringend is dat ze gewoon echt
WhatsApp. Maar ja, dan en had zeggen, ik er nog niet geweest om 4 nee, uur. ik hè. weet Het het, was dat is 10 wel uur 's heel ochtends. laat. Dat is wel Maar ik heel vind dat laat. de scholen daar ook toch zo'n beetje Ja. een merkje van hebben. Zo van, Ja. vergeet het te zeggen, maar morgen mogen ze 37 wc-rollen meebrengen. Ja, ik Ja. ga niet ineens heel veel pipi doen, om dan... Maar ik heb dat gaat ooit nu mijn niet meer, kinderen hè. in carnavalskleren naar school gestuurd toen het nog geen carnaval was. Ik was 1 dag mis. Dus sorry. Echt waar, dat is echt gebeurd. Ja, ik heb wel De vorige WhatsApp week niet stond goed ik aan de gelezen. dansles en het was geen dansles. Dus ik heb wel de fout gemaakt van de groep niet te zien. En ik stond vorige week aan de dansles en het was geen dansles. Ah, maar omdat je de info die je nodig had, niet kon filteren tussen al de rest. Voilà. Misschien. Ja, het gaat ik ga misschien daarop steken. verloren. Het gaat misschien verloren tussen te veel informatie. Voilà. Maar ik denk wel, ik vind wel dat je gelijk hebt dat buiten de superleuke reels die je altijd doorstuurt, Ja, Tina Tina, natuurlijk, maar superfijn. dat sommige groepen moeten wel echt gelijk en hilarisch. En, Ik ben zo blij Heel als jullie, herkenbaar. als jullie een lachende smiley erbij zetten. Dan ben ik zo blij. Ah, voilà, maar dan wordt ze blij van. Dat vind ik dan ook weer leuk. Nee, sommige groepen moeten wel echt tot de essentie beperkt worden. Bijvoorbeeld, ik wil zeggen, Idris is nu beginnen rugby spelen. En daar worden eigenlijk... je hebt zo communitybeheerders. En alleen zij kunnen daar informatie in zetten. Maar dat is puur Heerlijk. praktisch. Hè? Dus bij de school is dat ook. Je hebt bij ons de klasgroep van mijn zoon. Daar is 1 communitybeheerder. Dat is dan zo iedereen op school heeft zo wel een oppermam, hè, die zich zo altijd alles aantrekt. Zo het Ja. oude comité en dit en dat. Ja. Bij ons is dat ook De oppermoetie. de oppermoetie. En die schrijft daar dan altijd zo de boodschappen van algemeen nut in. En je kunt daar niet op reageren. Dat vind ik je wel kunt die niet top. tegenspreken. Nee, je kunt daar niet op antwoorden. Je kunt daar niet... Jij moet je profileren als oppermoetie. Gooi je... Of gewoon vragen, maak iemand communitybeheerder en zorg ervoor dat niet iedereen gewoon daar zomaar in kan smijten waar ze willen en anoniem beginnen met Ik vind het memes. En... concept geniaal eigenlijk. Zeg maar, Toch? hebben wij niet gewoon als mama's veel te veel balkjes in de lucht te houden? Want daarom ben ik die WhatsApp zo dankbaar. Maar ik denk, dan heb ik het allemaal nog een beetje in de hand. Maar het geeft toch prikkels. Ja, maar toch, En het ik heb geeft al mij ook prikkels rust. genoeg van die kinderen. Het geeft mij rust omdat ik weet, die mama's hebben mij daar nog eens aan doen denken dat ik morgen de zwemzak moet klaarzetten. Die mensen of van mijn werk zeggen morgen dat uur moeten daar staan. Dus ik heb dat keer. veel liever. Maar het helpt toch, of niet? Maar hoe deden mensen vroeger dat? Dan waren dan Ah, ja. briefjes in de boekentas. Ja, dat werkt briefjes, ook, dat is bij hè. ons nog altijd Maar die eigenlijk. briefjes gaan ook verloren, hè? Ja, oké, dat is waar. Ja, die hangen dan op de koelkast bij ons. En dan weet ik dat, iedere keer, oké. Ja, maar het kind moet het briefje natuurlijk wel thuis dat is brengen. waar. Dat is natuurlijk wel Ik waar. zat vorige week thuis in de make-up. Ik moest gaan werken. En Isaac die roept tegen mij... Ik moet wel om 8 uur op de bus zitten, hè? En ik zo... Jij moet om 8 uur op de bus zitten. Ik ga naar het Museum voor Natuurwetenschappen. Ik heb u dat briefje gegeven. Zie, dat heb ik niet gekregen, dat briefje. Ik direct gecheckt in mijn WhatsApp en in mijn agenda, omdat ik dat er meestal in zit. Het zat er niet in. Maar Dus dat ik heb zat mij dat- dan ook niet in de WhatsApp-groep? Ja, dat is Nee, toch wel ik een heb dan fout. wel gevraagd. Dat is een Ik heb fout. onmiddellijk, Dat is ik heb een fout. onmiddellijk gestuurd aan alle mama's. Klopt dat ze om 8 uur op de bus moeten zitten? Ik kreeg zo ja. Ja, maar kijk waarom. ja. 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 Oh, sorry. Maar dan ja. wist ik... ga kalmeren, Oké, ik sorry. snap Maar het, ik snap Kim. het wel. Eigenlijk heb je 1 Eén ja antwoord. nodig, maar al die andere ja's zijn voor u gewoon overbodige prikkels waar je een beetje Voilà. stress van krijgt. Voilà. Oké. Eigenlijk, ja, je hebt allebei eigenlijk wel een punt. Maar ik roep mij nu op tot de rechter. De moderator vandaag. Nee, maar Zeg ik het snap maar, het. Stefanie, ik snap verzoen het. ons. Misschien moeten we een poll houden onder alle moeties die luisteren of dat ze WhatsApp nu nuttig vinden of niet. Ja, maar ik vind dat nuttig. Als je het juist en gecontroleerd gebruikt. Oké. Overdrijven te zijn met mama altijd is nooit goed. Mhm. Oké. Ze heeft wel een punt. Communitybeheerder. Dat is toch the way to go. Dat Dat is hebben we echt nodig. een goeie. Eenzijdige Ja. communicatie. Geen ruimte laten tot antwoorden. Ja. Maar als je dan een vraag hebt, zoals Dina... Dan stuur ik gewoon naar 1 mama. Ja, dat is waar. Ja, dat is waar. Ik heb ook zo'n Ja. mama dat ik weet van, die weet altijd alles. Ja. En daar moeten vrienden mee worden. Ja, en dan gewoon even vragen. Ja. 's Morgens, is dat waar? Of bellen, rap. De oppermoeder, Ja. dat is degene die je moet hebben. Oké. Wie wil er zich vandaag opwerpen als oppermoetie? Nope. Oei, nee. Ik was juist iets aan het drinken. Wacht. Met er nu niet uitgooien. Hè. Nee, maar nu durf ik wel niks meer sturen. Oh, niet waar, maar hè. uw Niet stoppen. hieltjes Altijd, wel. nee, jawel, Ja. blijven doen. Alleen Ja. uw puisten niet. Mag ik? Oké. Jawel. uw puisten wel. We gaan naar de volgende struggle. Groot of klein? Jolien, Ja. Ja, gooi het in de groep. opvang voor uw kinderen. Als je, ja... Opvang. De opvang, ja of nee. Hoe bedoelde opvang, ja of nee? Maar ja, dus je hebt de schoolopvang. En ik ken heel veel mensen
die daar geen gebruik van maken. En ik snap dat niet, hoe Ja. dat je dat doet. Ik vind dat leuk voor die mensen, maar ja... Er zijn echt heel veel zo... Nee, mijn zoon gaat nooit naar een opvang. Woensdagmiddag zijn mijn kinderen vrij, maar ik werk altijd tot 4:00. En wat doe jij dan op woensdagnamiddag? Maar mijn kinderen zitten in een opvang. Maar waar is dat dan? Dat is op niet alleen woensdagmiddag, naschoolsopvang, ja. want dat stopt Jawel. om Nee. naschoolsopvang. Ah. Ja, er is een opvang de woensdagnamiddag, hè, Maar is normaal er gezien. extra opvang dan? Want meestal is zo de gewone Nee, dat is school... echt bij ons op school. Dus, maar ik denk wel dat wij echt very lucky zijn daarin. Dus we hebben de school. En je kunt zo daarvoor een half uur al een keer afgezet worden. En je kunt ook zo een kwartiertje langer blijven. Maar bij ons zit echt de stedelijke opvang. Mhm. Een bepaald segment daarvan zit bij ons in de school waar mijn kinderen gaan. Dus op het moment dat de leerkrachten stoppen, wanneer is het om 3:25? Echt, sorry, maar... Ja, dat is... Dan gaan mijn kinderen gewoon 1 lokaal verder of naar de speelplaats en dan nemen de opvoeders over. En mijn kinderen zitten bijna elke dag, en ik voel me daar soms ook echt heel schuldig over, tot 6:00 in de opvang. Ja. Want Maar ik dan weet niet hoe dat ik dat anders moet doen. En soms babbelde dat met mensen. En dan is dat, op woensdag ga ik die dan halen om 11:20. Ja, maar dat gaat niet. Maar Ik vind ik kan al dat cool. niet. Bij ons is het om 11:10. Op Dan woensdag. heb ik die juist afgezet. Bij ons 11:30. Bij mij 11:30 op Allee, woensdag school uit. Amai, wow. Maar jullie hebben dan geen opvang, maar hoe werkt dat Ik dan? heb nu woensdag als mijn vaste vrije dag genomen. Omdat ik werk ook Ja. vaak weekends. En ik heb gezegd, woensdag is mijn vaste vrije dag, want de kinderen rekenen op mij, ik wil er zijn. Maar op andere dagen blijven die ook gewoon in de naopvang. Maar ik wil er ook zijn, maar er zijn toch veel mensen die dat niet kunnen. Allee, Nee, ik heb dat is elke waar. dag een show tot 4:00, dus Dan moet ik je kan daar er ook niet slecht zijn. om voelen, hè? Nee, toch? ik weet het, maar... Heb je daar guilt over? Ja, maar Mom Guilt, dat is voor een andere aflevering, want daar kan ik uren over palaveren. Ja, Ja, maar ik voel toch, me daar ja. soms wel schuldig over, omdat er zijn echt zo momenten... Dus ja, ik werk in Vilvoorde. Ik woon in Gent. Dat is best een grote afstand. Dus als ik om 4:00 stop, wat echt al insane is. Ja, Hè? Wie ja, stopt er eigenlijk op een is dat werkdag wel, ja. om 4:00? Dat is super vroeg. Mhm. Ik stop om 4:00 met mijn show. Ik spring in mijn... Ik zeg tegen iedereen al, nog half met de microfoon in mijn handen, yo, tot morgen. Ik rijd aan mijn auto. Ik rijd die ring op. Ik sta daar een uur stil. Oh, ja, En tegen dat ik uiteraard. in Gent ben, is Idris misschien op 1 kind na nog het laatste kindje in de opvang. En dan breekt mijn hart. Maar is die Dat dan snap ik ongelukkig? Nee, die is niet ongelukkig. Nee, dan voilà. zegt hij, ik wil niet Ja. naar... Ah, wel, Wauw, Jij zie krijgt een keer. traantjes in je ogen, hè? Ja, ik word daar wel emotioneel Schat. van. Allee. Ik denk dan van, dat is nu toch niet zo... Dat zijn toch geen onmogelijke uren dat ik heb. Nee. Ik werk... Onze kinderen moeten wel nooit in de vooropvang. Dus ik kan Ja. die echt wel afzetten in de klas. Ja. Dat vind ik top. Vooropvang snap ik nooit niet goed. En dan denk ik ben al blij dat ik ze net op tijd dat ik het gehaald Dat heb. je- Ja, Wauw. dat is... Maar ja, heel veel mensen moeten beginnen om 8 Ik weet dat, ik besef dat, hè, maar ik Het denk, is dat. wauw. Wij Zot, hè? chokkelen zo binnen om 9:55. Wij ook. En Hakim is dan ook nog altijd op het werk of zo? Of Ja, hoe die regelen jullie heeft dat? dan soms zo dagen van 15 uur, dat je gewoon 's ochtends er niet is en 's avonds er... Ja, Maar soms gaat hem die wel halen. nee, die gaan altijd naar de opvang, omdat die dan boekhouding doet, of iets in het huis, of iets in het... Je kunt je altijd bezighouden, hè. Maar Ja. Op vrijdag durven... Want vrijdagmiddag heb ik geen show, en dan durf ik zo wel al een keer... zo zeggen om... ik ga om 4:30 of zo ze gaan halen. En dan weet ik van, al mijn boekhouding is afgerond. Maar ja, ik heb nog fulltime, hè, ja. Ja, maar dat Ja, is, ja. iedereen die fulltime werkt, heeft dat probleem, denk Dat ik. denk ik ik denk dat ook, ja. Ja, maar Maar schakelen jullie hulp in van ouders, grootouders? In de week eigenlijk niet. Nee, nooit. Ik wel. Want ik zie In dat het heel weekend vaak. Hè? wel. Ik bedoel, als ik om 4:00 aan de schoolpoort kan staan, dan staan daar heel weinig ouders. Dan Ja? zijn dat heel vaak grootouders. Ja, bij ons ook. dat Zo. is Mijn zo, hè. mama gaat regelmatig. Of Ja, mijn bij papa. ons ook. Ja. Ik heb altijd het tuurlijk. gevoel Ja. dat wij zo precies Logisch, de hè, enige ja. zijn. Allee, welke jonge werkende ouders die in Ja. huis zijn en alles er op en eraan moeten betalen, kunnen hun kinderen gaan halen. Elke dag om 4:00. Ik denk dat dat een beetje utopie Wel, geworden vorige is. week vroeg de mama van Stella... de mama, dat ben ik. De juf van Stella... de juf van Stella aan mij, ja... Je moet ook weer niet je afvragen waarom. Is er ergens een momentje na school dat we even met u kunnen spreken? Wanneer haalde jij die op? En dat was zo niet direct een van de dagen. En ik voelde mij al zo wat gekeken van... goh. Ergens in december misschien een keer. Dus ja, dat was... Ja, dan merkte wel...
ja, zeker niet elke dag. Hè. Ja. Maar bij jullie hebben toch een supergrote familie, Stefanie? Hè? De Ja, plankaart bij ons- is dat niet... Wonen jullie Wij wonen samen? niet samen, waar dat de kinderen naar school gaan in België. Maar in Frankrijk uiteraard wel. Maar daar gaan ze niet naar school. Maar als ik in België inderdaad ben en ik ben nog aan het werk, of Christopher is nog aan het werk, ja, dan zijn er eerst al de tienerkinderen. Dus Mageno komt dan ook thuis. Dus Mageno is bijna 18. Hij kan dan eens zijn kleine zus gaan ophalen. Ze vraagt Een toch niet zoveel 18-jarige zorg in huis meer. Hè? halen. Ja. Check. Ja. Dus heel vroeg kinderen maken en Ja. dan terug kinderen Oké, maken. doen we. Maar die community is voor mij ook heel belangrijk. Ik prijs me daar zo gelukkig mee. Zo bevriende ouders, buren, familie, waar je kunt op rekenen. Als je echt eens opvang nodig hebt of om naar de hobby's te rijden of zo, dat vind ik toch echt van onschatbare waarde. Ja, bij Ja, ons want dat scheelt heel veel. Hè. Wij doen vaak ene rijdt heen en een andere Ja. terug. Ja. Dat scheelt al Enorm. gigantisch. Hè. Ja, absoluut. Dat is een hele planning. Hè? Oké, die papa brengt kinderen weg naar de voetbal. Ja. Ik ga ze dan halen. En dat is elke keer terug afspreken via de WhatsApp. WhatsApp. Ja, nee, wij doen dat vast. Kijk, want anders krijg ik weer prikkels. Het is altijd de ene brengt de andere dat is terug. waar. Voilà, klaar. Maar bij ons wisselt dat al eens. Dus ja, dan moeten we toch weer... Maar is dat bijvoorbeeld na de bevalling... Hebben jullie dan ook veel hulp gehad van familie, bijvoorbeeld? Mijn mama wel, ja. Ja, echte mama Ja, bij mijn mij mama, ook. ja. Ja. Ja, bij ons is dat zelfs een traditie geworden. Allee, we hebben natuurlijk, mijn ouders hebben veel kleinkinderen, 6 ondertussen. En als er iemand bevallen was, dan wisten zij ook van oké, wij gaan met de hele familie het hele huis gaan kuisen, terwijl dat je in het ziekenhuis bent. Amai. Eten maken voor een Oh, zo paar dagen al. schoon. En tegen dat je dan thuis bent, is alles picobello in orde. Heel je Wauw. huis Oh gekuist, my. verse lakens, de frigo gevuld, eten voor die eerste dagen, helemaal ovenschotels, helemaal klaargemaakt. Dus, Zo top. en dat zijn gewoon, dan hoef je niet te vragen, dat is zo, dat was altijd zo. I love the Ja. plankaarts. Maar echt, ik wil Oh, gewoon zalig. daarvoor nog eens bevallen eigenlijk. Dat je huis nog eens gekuist wordt. Mhm. Eten voor een paar dagen. Oh, was dat de eerste? Maar de eerste keer... Hoe oud was jij? 16? Bij mijn eerste woonde ik nog thuis. Dus ja, dan Ja. was dat eigenlijk sowieso. Mijn mama heeft heel veel geholpen dan. Ja. Dus ja, dan was dat ook gewoon vanzelfsprekend dat zij voor mij dan kookte en mee zorgde en zo. En veel tips gaf, hè, want ik wist er zelf nog niet veel van. Maar toen dat we alleen woonden, dat was eigenlijk enkel bij Lara, de laatste, die Ja. nu 10 is. Dan was dat vanzelfsprekend. En ook voor mijn schoonzus heb ik dat dan ook meegedaan, bij haar dan. Dat is zo... Weet je doet wel iets. Hè? Ik bedoel, moet ik hier serieus zijn? Je gaat naar het ziekenhuis, je duwt daar een kind Amai. uit, je komt terug. En als je dan nog eens moet beginnen nadenken over wat gaan we eten, dat huis... Dat is gewoon waar. al die kleine dingetjes. Op dat Ja. moment is dat zeer, zeer overbodig. Dat is ook zo. Die dingen, die praktische dingen helpen ook in het Zeker. begin, vind ik. Zo een maaltijd, een keer Ja. komen koken. Ja, zo. Wel, maar dan besefte wel een alleenstaande moeder Maar Ja. echt, met wauw. geen opvangnet Ja. en Ja. geeft die een huilbaby. Ja. Wel echt waar. Hè? Dan zijn ze tot Wij alles in met ons staat. overschoteltje van onze ouders, want ik ben Ja. ook zo geprivilegeerd, ik ga dat eerlijk zeggen. Ja. Beide polletjes kussen, hè, want hoe Ja. dat je dat dan doet, want dat is echt een warm dekentje dat je dan Ja. krijgt. Ja, hè. ja, Absoluut, ja. die moment. Ja. Volle focus op dat kind op dat moment. Hè. Ja, inderdaad. Maar je dat hebt de luxe om dat te doen. Hè? Ja, ja. Want ja, niet iedereen heeft dat. En je moet daar ook wel Ja. even bij stilstaan van, allee, doe het maar alleen allemaal. Hè. Dat is waar. En heb jij dan nu die community, Jolien? Maar Omdat zo, je zegt- ja, natuurlijk. Ik denk dat van alle moeties dat ik de kleinste kindjes heb. Hè, Ja. 2 Ja. en 4. Dus dat is echt nog klein. Ja. Dus ik ben ook nog niet zo... ik ben wel aan het proberen om gelijk zo ouders... Dat gaat redelijk traag. Ja. Omdat ik er ook gewoon niet altijd ben. Ja, wanneer Ja, moet je ja. daar contacten? Nu is Idris net begonnen met een hobby. En er zijn zo een paar mama's... een paar kinderen uit zijn klas of van zijn school die dan ook naar de... Het is rugby beginnen Ja. doen. Ja, mega cute. Mijn zoon heeft dat ook Mega gedaan, cute. even, ja. Oh, en daar voelde wel van, oké, je bent zo aan het babbelen. En als ik hem een keer moet meepakken. Of, af en toe begint het al. Maar ik ben nog wel zoekende in het zo vriendschappen sluiten met andere moeties en papies. En blijven jullie zo na het oudercontact niet plakken? Wij deden dat Nee. soms. Of zo van die infoavonden voor de ouders, dat je zo Ja. even blijft plakken. Daar heb Dan ik ook is er wel zo veel mensen leren kennen. een standje met kava en hapjes bij ons. Maar, Daar kun je kind vinden. Maar aangeboden door, wat is dat, oudercomité? Ja, Ja, dat is gezellig. dat zeg. helpt. En dan begin je zo wat te babbelen en dan wissel de nummers uit en dan begin je te whatsappen. En dan maakt een groep. Ja, voilà. Ja. Ja, en zij zijn daar ook goed mee. Hè? Niet alleen jij. Die zijn daar ook goed mee. Hè? Dus die Maar kunnen en ook die wat hulp als je dan zo
maken. Maar als je dan zo per ongeluk wat bevriend geraakt met zo'n moetie die je eigenlijk niet moet. Mwah, maar Hoe doe je dat per ongeluk? Ik weet het niet, ja, maar ja, Leg gewoon. uit. Maar stel u nu voor dat dat net degene is die dan uw kind wil meepakken altijd naar de Dat hobby's. is het beste vriendje van uw kind. En Bijvoorbeeld. eigenlijk heeft hij een moetie waarvan je denkt... Ja. Oh, Ah. ik moet ze niet. Je ziet, ik ben nog zoekende, hè. Maar ja. Hoe werkt dat? ja, en ik hoorde u daarnet ook zeggen van... tijdens de week zijn we ook aan het nadenken voor een opvang of een oppas of zoiets. Dat Ja. zou wel helpen. Ja, als ik altijd om 4 uur moet stoppen en ik kan niet nog een keer een meeting doen of een keer om een uur... Ik loop altijd achter de feiten aan, eigenlijk. Ja. Ik start Dat is mijn wel dag herkenbaar, met ja. achterstand en ik Ja. eindig mijn dag met achterstand. Dat is, hè. En dat zou wel al veel helpen als er zo'n keer iemand is die al is maar 1 of zelfs maar 1 keer in de week Ja. een keer de kindjes kan gaan halen op school, naar huis stappen, al een keer een boterham geven, in bad steken en ze in de zetel zetten. En dan kan ik thuiskomen in plaats van om 6 uur onder de stress, misschien om 6:30 iets chiller en gewoon nog met hen een half uur in de zetel kruipen of een uur in de zetel kruipen en dan zo. Ja. Dus ik ben daar wel over aan het nadenken om dan misschien op dat vlak een keer iemand in te schakelen. Maar Maar je moet ook denken, ik bedoel, is het realistisch dat ouders na school direct met hun kinderen direct bezig zijn, 100% spelen, huiswerk maken, Kan. daar alleen maar mee bezig zijn vanaf 4 uur? Ik bedoel, in welke wereld Ja. kan dat? Ja. Je bent nog Ja. bezig met... Je moet nog ontprikkelen van je eigen dag. ja. Je moet denken aan avondeten. Huishouden. Je moet je huishouden doen. 101 dingen. Je moet nog Ja. je mails checken. Ja. Dus, en daar moeten je kinderen ook inpassen. Dus ik Ja. denk, als die kunnen spelen op een we goede hebben echt manier, op een chance gezonde eigenlijk, manier, dan is dat maar goed dat dat aangeboden wordt. Want die hè. krijgen ook Ja. warm eten op school, hè, mijn kinderen. Ja, bij mij ook. Ik laat die ook... echt? Dus dat in is de s'avonds. naopvang? Nee, Nee, dus nee. op de middag. Middags. Wauw, ik dacht... Waar Wow, zijn die wij moeten school? verhuizen naar Gent. Ja. Die kunnen warm Ah, eten en dan oké, s'avonds wauw. nog een boken. En dan is dat s'avonds inderdaad een boterhammetje of een kroksje. Oh, of... amai. echt? Dat ja, zou ik echt moet iets nooit voor mij koken. zijn. Ja, Oh. wij koken pas als de kinderen in bed liggen. Dus wij Wow. doen heel de avond, dus zij eten boterhammetje, we zitten wel samen aan tafel, dan kijken die nog een beetje televisie en dan gaan die slapen en dan beginnen wij pas te koken voor ons. Oh, Ja. oké. Dus wij eten ook Daar wel ben maar om ik 10 nu ook uur. al te maar... moe voor, dus Wow. ik eet ook dikwijls gewoon een boterham Ah, ja. of iets, of restjes of zo. Ja, ja. Maar dan voel je wel niet verplicht om te moeten koken. Maar we moeten het toch allemaal maar regelen. Hè? Moet Ik vind Allee, dat het is heftig, gewoon hoor. heftig. Ik vind dat ook allemaal heel heftig. Ik denk dan soms omdat wij vaak nu met 2 gaan werken, is dat toch niet zo evident om die Nee. puzzel altijd te leggen. Nee. En dan in de zomer Ah, ja. vind ik dat nog heftiger. Ja. Want dan is die school er niet en dan moet ik die ook bezighouden. Mm. Ik weet Ja. niet of dat jullie dat al... Ja, die een opvang doet door in de kampjes, hè. zomer. Die gaan van het één Ja. kampje naar het Oeh, jij ander. kunt in de zomer ook naar die naschoolse Ja. opvang. Maar heerlijk. Heel de dag. Ja. Ja, maar ja, dat is oké. Ja, hè. ja. Amai. Ja, en hij vindt dat leuk, want dat is in zijn schoolgebouw. Dat zijn ook dezelfde begeleidsters, vaak dezelfde kinderen. Oké, Ah, ja, ja. maar goed. Ja. En dan inderdaad zo'n keer een kampje voor de variatie, toch? Ja, bij mij gaan ze echt van kampje naar kampje vaak. Maar ja, ze zijn ook al ouder, hè? Ja, Bij maar ons ik is heb dat dat tot echt 8, hè, gedaan dan als is dat die gedaan. klein Ja, waren. 1, 2 en 4. Is heb- 2 niet nog crash? Ja, maar ze gaan wel naar school beginnen gaan, dus dan is dat Maar hetzelfde ik heb, mijn ritme. hart is dikwijls gebroken. Hè. Ik heb die echt als kleutertjes echt direct op kampjes laten gaan. Ik zat zo echt nog in die werkmodus van kom aan. En de zomer is heel druk voor mij. Mhm. En ik deed die elke week weg. En dan had ik dikwijls huilende kinderen van mama. Ah, ja. Ik vind dat niet Jij, leuk. waarom? Het is grote vakantie. En ja. waarom moet jij Oh, werken? oh. En dan, Dat mijn is hart, heel pijnlijk, dat hè? brak. Ja, echt dat waar. is echt Ja. vind dat ook pijnlijk, niet. ja. Ik vond dat heel, heel moeilijk. En dan heb ik die soms, toch, als ik dan voelde dat het echt niet ging, echt zo gewoon terug meegenomen en dan thuis afgezet. Mijn schoonouders wonen bij ons. Die zijn ondertussen al wel in de 80. Maar dan zo eens occasioneel voor een dag. Maar dan nam ik die gewoon terug mee naar huis, omdat ik het niet aankon. Of ik belde mijn mama. Maar ja, die gingen heel vaak naar kampjes. En die kloegen niet, hè. Maar ja, ik vond dat wel pittig. En dan Ja. denk ik was vroeger... Mijn mama, dat was een leerkracht lager onderwijs. Die was altijd thuis in de vakantie. ja. Ik heb daar zo'n mooie herinneringen aan. Wat een luxe ook. Ja, en dan vind ik dat wel pittig, dat ik die zo in de zomer veel moet wegdoen. Bij ons Ja. hebben ze dat Maar nu goed, vinden goed ze het leuk. aangepakt in Wallonië. Nu 6 weken grote vakantie. En ik ben eigenlijk heel blij dat dat van 8 naar 6 weken is gegaan. Ja, ik Want die snap dat. kinderen na 6 weken, na 8 is het weken eigenlijk zeker, ook wel genoeg. maar die willen terug naar school. Ja, Die beginnen vriendjes zich ook zien. te vervelen en die willen hun vriendjes zien, terug Ja. dat ritme daarin krijgen. Dus Ja. heel dankbaar dat er zo'n goed systeem bestaat als school, gewoon überhaupt, en opvang. Maar ja, ik heb wel ook met Iluna bijvoorbeeld, ons eerste, op 2,5 dacht ik, oké, ze is klaar voor school. Ik woonde nog bij mijn ouders thuis en mijn volle focus was dat kind. Dus ik heb die nooit naar de crash of zo gedaan. Dus wij gingen heel hard aan elkaar, Iluna en ik. Ja. En ik deed die naar school. En die eerste dag, ik dacht, ik ga die naar een grote, goede school doen waar dat ze Nederlands en Frans praten.
Ik dacht, we gaan dat goed aanpakken. En die eerste dag, jong, oh mannetjes toch. Ik denk dat hij echt zeker de helft van mijn haar heeft uitgetrokken, want die wou niet in de armen van die juf. Dat was verschrikkelijk. Ik zag dat kind breken. Echt. Ik dacht, oh wauw. Dit was die 2,5 jaar samen. Dat was misschien wel heel veel. Of zo wat goed. Maar bon, ik was zelf ook nog heel jong. Ja. Ik dacht, dat gaat hem niet worden. Hè. Ik voel het hier niet. Ik heb die daar wel gelaten, een halve dag. Ja. Ik ben die terug gaan halen. Ik heb de hele voormiddag bijna geweend. Ik ben die terug gaan Ja. halen. En ik zag dat kind buiten komen. Die lachte niet. Er was niks van vrolijkheid of zo. Ik had daar een heel ander beeld van. En dan heeft hij vervolgens niet meer naar school geweest tot haar 4. Is het echt? Ja, echt. Maar bon, Ilunaitje is ondertussen prima. Ze zit aan de universiteit. Ze heeft Ja. niks van achterstand Zie of je, zo. dat komt ook Maar kijk, goed. ik dacht echt, nee, ik voel het niet in die school. Niet. Niet voor Ja. ons allebei niet. Ja. Ah, wel, ik had dat ook soms als ik ze ergens afzette of op een kampje. Als je het niet voelt, als je voelt dat al van dat kind voelt zich hier niet goed, dan had ik dat ook moeilijk om die te dwingen eigenlijk. Maar wat doe je Omdat- dan? Heb je dan zoiets van, Ja. ze moeten doorzetten? Ze Ja, moeten dat wel ook leren. Doorzetten of toch een oma bellen of zo. Ja. Als het echt niet gaat, dat ik kon Ik heb een soms andere echt niet- school gepakt. Ah, ja. Een kleine Ah, ja. schooltje genomen, een dorpsschooltje, een goed contact met die juf. Ja. En dat was voor mij, oké, dit is het. Ik voel het hier. Ja, Die wil mijn kind leren kennen. ja. Maar daar was dat zo, dat was zo groot. En als ik eraan denk, krijg ik er nog koude rillingen Ja, van. maar ik ook in uw plaats. Ik heb Stella eigenlijk heel de tweede kleuterklas als een plank dragend aan de juffen moeten afgeven. Heel de tweede Ik vind kleuterklas. dat ook een interessant onderwerp dat we zeker nog eens moeten aanraken van horen traantjes erbij. Moet dat zo moeilijk altijd gaan? Dat is toch dat is Maar mijn moeilijk, 2 volgende kinderen hebben nooit geweend om naar school ja. te gaan. Dat was enkel bij de oudste. En dat is echt wel gekomen, denk ik, omdat ik mij ook zo aan haar heb vastgeklampt. Ja. Van beide kanten. Gewoon, wij gingen zo hard aan elkaar. Dat was het eerste. En ik, zo overweldigd door dat eerste moederschap. En bij de 2 volgende, ga maar mee met je grote zus. En dan, die wou mee. Dus dat was dan leuk iets, maar dat was voor ons beiden zo spannend. En ik voelde mij eigenlijk ook te schuldig. spannend. Ik voelde mij schuldig. Maar ik wil zelf voor mijn kind, sorry. En die kon alles al. Ik had die al alles geleerd. Ik had de kleuren geleerd tellen. Die kon dat al. In mijn hoofd klopte dat niet. En nu denk ik, kom aan. Maar je hebt dat wel, amai, voor zo jong te zijn, supergoed jong. gedaan. Jong. Amai, dat mogen we wel Goed zeggen. gedaan, dat weet ik niet. Maar bon, gelukkig is Iluna. En ze kan goed praten en schrijven en lezen. Dus het is Kijk. goed gekomen. Ja. Ik onthoud vooral dat we echt wel een goede community nodig hebben. Een goede basis waar je moet kunnen op terugvallen, want anders is het gewoon niet te Ik doen. weet niet hoe Nee. dat mensen het anders doen, eigenlijk. Het is onmogelijk anders. Ja. Dus, moeties, verenig uw krachten. Ja, voilà. Ja, hè? Spreek elkaar aan. Ja. Als je ziet van, dat is misschien soms wat moeilijk. Echt, vraag kan eens, ik kan ik eens helpen? iemand meepakken of zo? Of het naar brengen? Of gewoon een 4 uurtje regelen? Of We hebben hier vanaf nu ook 7 nieuwe babysits. Hè? Allee, 6. Maar ja, kijk, inderdaad. Wil WhatsAppen nog, Kim? Ja. Mijn kinderen willen Ik reken super graag eens erop. naar Frankrijk. Voilà, welkom. Ja, maar echt. Stefanie, jij hebt ook nog iets om over te praten. Klopt. Ja, ik heb natuurlijk een 20er ondertussen. Ik heb een 18-jarige bijna. En dan ook een 10-jarige. En die gaan daar alle 3 heel verschillend mee om. Namelijk met trends en kledij. En wat kopen we niet? Waar zijn we principieel tegen? Wat vinden we ethisch verantwoord? Maar wat willen we wel heel graag om erbij te horen? Ja. Ik ben ook heel benieuwd hoe dat jullie dat aanpakken. Want ik vind dat moeilijk. En ik vind dat ook soms zwaar overroepen. Ik wil die ook niet stimuleren om zo alleen maar voor merken te gaan, omdat iedereen dat heeft. Ik wil dat die hun eigen identiteit daarin onderzoeken en zo. En ik denk, ik weet het niet goed. Ik vind dat heel moeilijk. Dus ja. Want dat gaat zelfs verder dan kleren. Hè. Ik merk dat soms gaat over zo dingen verzamelen. Of Zo die laboeboes. Exact. Ja, het is Oh, keilang ik Stitch haat geweest het. bij mijn dochtertje. En nu wil zij allemaal die laboeboes. En dan moet je I die know. allemaal meedoen. En je wilt ook niet dat je kind uit een boot valt. Dus je denkt, ik zal Ja, die van dat mij dan kregen ook... ze dat niet en dan heeft het dan haar mami gaan vragen. Ja, natuurlijk. maar die Guess mammies. what? Ja. De mami, uiteraard. dat is de grootmoeder, Dat is, hè, die bij mijn jullie moeder, woont. Ja, Ah, ja. wel. Ja, van mij kreeg ze het ook niet, die laboeboes. En we Ja. gingen naar de kermis. En het eerste kraam dat ze ziet, en ze mag dan zelf kiezen natuurlijk, pakt ze zo van 2 van die Ja. laboeboes. Tuurlijk, En hè. ik denk, Ja, allee, je kunt dat we zijn toch niet. vertrokken. Ja. En dat is dan waarschijnlijk
waarschijnlijk zo van die kwaliteit dat je ze niet Tuurlijk. wilt. Ja, en dan, of geen echte valse, maar dat Ja. maakt voor hun niet uit. Nee. Maar dan vraag ik mij ook af, die willen er ook gewoon bij horen. Ja. Die willen ook... Ik weet dat ook nog van vroeger, dat er op een bepaald moment was zo in om zo'n jas te hebben met een pelse kraag. En dat ik dan ook aan mijn Ja. mama vroeg, ik wil dat ook hebben. En dat ik dacht, als die dan zei, maar waarom? Dat ik dacht, jawel, Dat moet. iedereen, dat moet. Van, waarom? Wat Iedereen een heeft stomme dat. vraag. Ja, we hebben allemaal zo de buffalo's, denk ik, zo Ja. wat gehad en de wijde Yep. pijpenbroeken. Dus ik denk, oké, ik snap dat Ik allemaal. snap dat ook, Ik snap het. voor inclusie, voor het Ja. gevoel te hebben, ik ben mee. Ja, maar als... Maar als het lelijk is. Ja, of, Ja, dat of is als moeilijk, het echt hè. belachelijk Oh. duur is. Maar Voor Ja. hetzelfde als Ja. dat je kunt kopen gewoon van een normaal, goed verantwoord merk. tja, Maar ik allee, weet het. als Mageno kwam dan ineens thuis. Ik wil zo'n The North Face jas. Ja. Ja, Ik denk, hallo. ja, vriendje, oké. Maar ik bedoel, jij hebt een warme jas. Ja. Je hebt eigenlijk geen nieuwe winterjas nodig. En waarom wilt je per se zo'n jas? Ja. Ja, maar dat is tof, dat is schoon en iedereen heeft dat. Iedereen heeft dat. Dat Die is de zin, hè? Ja. Die zin. En ik weet niet, in mijn haar komt er ergens wel een beetje van recht. En dan vraag ik mij ook af, wil jij die persoon zijn die gewoon Meedoet. klakkeloos volgt wat de rest doet? Of wilt Ja. je... Ja, ik weet het Maar niet. helaas, Maak op daar die misschien een te leeftijd groot ding het van. antwoord vaak, ja, die Ja. persoon wil ik zijn. Ja, maar pas op, hij helaas, heeft- hè. ik heb hem gezegd, oké, vriend, ça va, maar vind je dat echt nodig om een nieuwe te kopen? En dan heeft hij wel zelf onderzocht van, kan dat misschien ook wel voor een betere prijs? En heeft dat dan van een vriend tweedehands kunnen kopen. Ik denk, oké, op die manier, netjes. op die Ah, manier ja. vind ik het goed. En dan is Wauw. hij wel in huis gekomen, die jas. En heeft hem dat ook een jaar Ja. of 2 gedragen. Maar nu wil hij hem ook niet meer aandoen. Dus dat Ja. is ook weer zo in trends, hè, toch? Ja. Dat is nu Ja. waarschijnlijk een Ja. beetje gedaan, die een Goh. trend. En dan ligt dat daar. En dan doe ik die nu aan om mijn Lara te gaan halen van school en zo te voet. Dan denk ik, dat is een warme want dat jas. is dan ook weer snel voorbij soms. Ja. Ja. Dat dus, exact. Ja, Ja, en Iluna was daar helemaal anders in, bijvoorbeeld. Zij ging naar school en die zei van... Ja, iedereen heeft van die... dat was dat, Puma of Adidas schoenen, ik weet het niet meer. En die wou dat dan echt niet. Die wou dat principieel niet. Ik wil niet aandoen wat de rest Ja. aandoet. Ik wil gewoon wat ik mooi vind aandoen. Ja. Bij ons is dat nu ook met skaten en Vans en al die... Maar ja, en die dat jongens- Vans, en dat is nog tof. Ja. Iedereen wil dan zo van die Super Mario schoenen met lichtjes. Ah, in. ja, ja. Maar die Ja. fase heb ik Oh. ook gehad en ik heb dat gewoon toegelaten. Ik had zoiets van, als ze dat cool vinden... Oh, ik vind dat Whatever. wel lastig. Maar ja, tuurlijk, ja, wij ook. Hè. Ja. En inderdaad, wat jij zegt is ook waar. Hè. Dan zeggen wij nee. En dan is dat een van de grootmoeders die denkt... Ja. Oh, kijk, een keer wat ik gekocht een t-shirt van Sonic. En dan denk ik van, maar die is lelijk. En dan het ergste van al is... Die kinderen willen dat aandoen. Ja. Je koopt die alleen maar keitoffe kleren. Ja. Heel die kleerkast is gelijk in 1 kleurenpalet. En dan ligt daar zo één lelijke t-shirt tussen. Met Dat is zo'n Sonic erop. familiefeest. En dan Die is dat, wil ik wil zelf mijn kleren kiezen. En dan, ik verstop die dan zo helemaal achteraan in de kast. En dan zie je zo dat armje zo helemaal achteraan in die kast. Zo, mijn Sonic t-shirt. Nee. Ja, Dus nu ligt zijn Sonic t-shirt misschien wel al 3 weken lang in de wasman. En die was, die wordt misschien wel niet gedaan, want daar is geen tijd voor. En hij aanvaardt dat. Oh, ja, maar ja, natuurlijk. Ja, ik zeg het nog eens, die is nog jong, dus Ja, je kunt die ja. af en Ja, toe dat nog wel eens blijft een niet, klein hè. beetje... Nee, dat blijft niet duren natuurlijk, maar... Ik heb trouwens goede tip, een snelle wasmand thuis. Gewoon de wasmand voor de dingen die snel moeten gewassen worden. Bijvoorbeeld zo de outfit van de voetbal, die elke week terug opnieuw van de wedstrijden. Doe jij niet elke week de was dan? Ja, nee, ik sla soms echt wel eens over. Echt? Ah, ja? Oh, maar dat lukt niet Maar bij ja. ons. Dan hebben die Maar ik al laat dat genoeg toch- maar je hebt kleren. toch Ik genoeg moet elke kleren? week van elke kleur een wasje draaien. Zo. Ja, ik ook. Dat durft al wel een keer blijven liggen, maar dan die snelle wasmand, die wordt wel gedaan. Ah ja. Ja. En dat is dan de voetbalkleren Maar dan en zo. gooi je Dat die is- daar toch alles in. Ja, die gooien er alles in en dan zeg ik, nee. Dat is niet Ah, voor ja. morgen. Dat gaan we niet doen. Ja. Maar ja, over trends gesproken. Ik vind, mijn jongste zoon, heeft een oorbel. Echt? Ik heb hem Ja. gezien vorige Oké. keer hè, en die stond daar Wauw. mega cool mee Merci, trouwens. ik ga het hem zeggen. Maar die wou Ja, dat echt. zelf. Hij wou dat. Oh Ja. my Dus god, hij had dat gevraagd. cool. Hij is 8, hè. Hij zit nu in het 3e leerjaar. En hij had dat al een paar keer gevraagd, maar ik was zo nog een gaatje gaan laten schieten. En dan zei hij, mama, wat doe jij? Ik vind dat wel cool, ik wil dat ook. En ik dacht, ik ga dat even laten liggen en we zien wel. En dan zei hij dat nog een keer. En dan waren we toch nog eens bij de juwelier. En dan zei hij, mag het nu? En dan heb ik de papa gebeld en dan zei hij, ja, jij bent daar. Ja, beslis maar als hem dat nu echt wilt. Maar ja, dat was zo van, wat gaan we dat nu doen of gaan we dat niet doen? En hij was vastberaden. En dan heb ik gezegd, ja, we moeten wel flink stil blijven zitten. En hij heeft dat flink laten doen. En dan had hem zo'n bolletje. Maar dan, mijn oudste zoon die was helemaal van zijn melk. Die kwam thuis en
ik zag, je liep weg en ik ging erachter en die zei, wat heb jij laten? Je hebt Thor toegelaten om een oorbel te schieten. Ze gaan hem daarmee uitlachen. Welke jongen heeft nu een oorbel? Dus hij was echt boos en helemaal daarvan aangedaan dat ik dat had toegestaan. En ik zei, Isaac, maar als meisjes dat mogen, waarom zou ik dan tegen Thor zeggen dat hij dat niet mag? Hè? Want dat vind ik zo'n moeilijke. Als hij dat wil. Iedereen, voilà. En hij is heel fashionbewust en hij wou dat. Dus ik heb gezegd, kijk, hij heeft dat nu en that's it. En hij dient ook iedereen van antwoord als ze hem daarmee maar ik heb hem gezien, he owns it. Ja. Echt waar. Ja, dus hij heeft ervoor gemaakt. Ja. Maar dat is toch even een issue geweest van, moeten we dat nu doen of niet? Ja, dat Terwijl, is wel... als jongen... Jullie hebben dochters, hè? Wanneer hebben jullie dat gedaan? Bij de dochters, of hebben die dat niet? Of hebben die dat zelf mag gevraagd? Dat nog niet. En ik vind dat te snel. Echt? Maar ze willen het wel al. Die vraagt dat eigenlijk ook niet. Nee. Maar dat is wel zo... Mijn dochter is een tomboy. Hè? Ik ben ook een beetje zo. Die stapt ook gelijk een bouwvakker. Die zoekt in school wormen. Dus dat is niet het meisje in de tutus. Dus eigenlijk heeft hij dat nog niet gevraagd. Maar ze zou er ook niet mee staan. Omdat hij zo... Ja, die is zo wild. Maar moest ze dat nu vragen morgen? Nee, dan zou jij zeggen, wacht nog even. Ik vind dat wel echt snel. Ja. Want ik had dat, denk ik, voor mijn eerste communie. Ja. Dus op mijn 6. Ja, rond die leeftijd was bij mijn dochter ook. Meisjes, wanneer... Ja, het was ook rond die leeftijd, zo 6, 7. Maar zo in de Arabische wereld bijvoorbeeld, wordt dat wel sneller gedaan. Bij baby's al. Sommigen bij de geboorte bijna al. Hè? Ja, echt. Ja, dat hebben we nu niet gedaan, omdat daar ook niet echt over gesproken is. Maar je zegt Arabische wereld, maar is Hakim... Marokkaans. Die is Marokkaans. Ja. Dus daar wordt dat wel vaker gedaan, ook al bij hele kleine kindjes. Ja, denk dat, ja. Maar jullie hebben dat nooit overwogen. Ik vind dat raar, een baby met oorbellen, sorry. Goh, ja, ik weet het niet. Ja, natuurlijk. Mina is ook wel een klein beetje een kleinzerige. Dus als je zo doet, heeft hij pijn. Dus dan denk ik ook, we moeten daar ook niet gaan... Nee, dat gaat echt niet. Nee, we moesten daarmee naar de kapper. Die heeft daar een scène gemaakt. Ja. Je wil het niet. Alsof dat pijn doet van haar. Dus dat was een volledige... Het was nu vrij off-topic, hè, maar zo een volledige coupe. Dus eigenlijk moest gewoon haar haar geknipt worden en haar vervroeken. We hebben daar 20 minuten gezeten. Dat kind heeft 20 minuten gekrijsd voor haar leven. Die vrouw heeft 2 keer de schaar in haar vervroeg gezet. We zijn naar huis moeten gaan. Ik heb 20 euro moeten betalen. Echt waar. Dank u, drama lama. Maar echt, en dan op de fiets zo... haar koekjes zitten eten. Echt waar. Dat was voorbij. Ja, dus een oorbel... Dus de oorbelletjes nog niet. Daar zijn we nog niet. Ze moeten het graag zelf echt willen. Dan gaan we er zo denk ik. maar één hebben. Na de ene, stop. Nee, dan is het ook eentje, zoals uw zoon. Ja, maar hoe ver gaat het in... Die zoeken hun eigenheid. Hè? Die willen voilà. Die oorbel vond ik vind altijd... weet je, doe aan wat je wilt. Maar ja, als dat duur begint te worden, als die trends ook heel veel geld kosten... In de lagere school is dat nog vaak de ouders. Hè? Dat zijn nog vaak de ouders. Zeker de kleuterklas. En daar kan een ouder ook al wel echt wild in gaan. Hè? Je kunt daar ook heel veel geld aan uitgeven. Hè? En kinderkledij. Die maken dat nog kapot. Doen jullie dat? Is dat echt bewust van, wij willen dat merk en alleen maar dat... Nee. Mijn kinderen mogen dure kleren niet aandoen om naar school te gaan. Nee, dan hangen die zo gewoon in de kast. Maar weet je, ik denk dan, die groeien daar zo rap uit. Ja, mijn zoon heeft nu een skatebroek gekregen en dan zei hij, ga ze misschien niet aandoen, ga ze stuk. Ik zeg, draag ze. Draag ze. En als ze stuk gaat, of als je een scheur hebt, heb je een scheur, maar alsjeblieft, draag ze. Want die zijn daar zo snel uitgegroeid. Ja. Ik vind merkkledij, eens dat ze zo tieners worden en dat is een issue, dan wil ik daar wel naar luisteren. Anders, maar en een gulden middenweg, en sparen voor iets en voor een verjaardag of voor kerst. Maar... Of sparen voor iets, inderdaad. Sparen voor iets. Maar ik merk wel, en ik vind dat wel heel vervelend, ik heb een bepaalde visie op stijl en dat is heel... Ja, nee, maar dat is heel subjectief, maar ik heb daar een heel sterke mening over. En tot nu toe gaat dat allemaal heel goed, maar ik begin aan mijn zoon te voelen van... Soms zegt je letterlijk, jij snapt er niks van. Jij kent er niks van. Jij hebt geen stijl. Recht in mijn hart. En dan hoor ik zo zelfs Niels soms roepen... Mama kent daar wel iets van, hè? Zo, heel lief. Ik heb een eigen kledinglijn bij JBC. Ja, dat zegt ze Niels dan soms. Ze betalen mama om kleren te ontwerpen. Hè? En dan zie ik die zo kijken. Boeit mij geen hol. Maar ook niet voor kinderen, natuurlijk. Ja, jij snapt er niks van. En ik ga daar dan ook wel in mee. Dan zeg ik, nee, ik zal het niet snappen. Ik zal er niks van kennen. Het is goed. Ja. Dus ik onderhandel wel. En dan geef ik soms toe en soms niet. Maar ik probeer al, als je het al niet koopt, kunnen ze het al niet dragen. Hè? Ja. Dus probeer daar
daar al een selectie te maken. En zoals dat jij ook doet, te verstoppen in de kast, te laten verdwijnen. Ik weet niet waar het is, je zult het kwijtgedaan hebben. Oeps, don't know. Laten sparen voor iets. Hè. Echt laten sparen. voor voor iets, iets. Dat is wel de beste oplossing als ze zo in het middelbaar komen. Want in het middelbaar gaat het toch wel veel meer over wat je aan hebt. Hè? Ja. Ik bedoel, we kunnen het daar allemaal zijn een wij kat en nog kat niet, hè? noemen. Ja. Nee, maar nee. Daar begint het pas echt, vind ik. En dan zien ze ook wel, oké, daar word je wel een beetje op afgerekend of zo soms. Ja. En ja, ik denk, daar heb ik echt gemerkt aan mijn kinderen, oké, jij wilt nu die pul of jij wilt nu die schoenen of trui, omdat iedereen dat heeft. Want je staat daar soms aan die poort en je ziet iedereen buiten komen. Ja. Dat zijn allemaal Die zien er allemaal hetzelfde uit. van elkaar. Ja, dat wou hè. ik Die zijn zeggen. Die allemaal hebben toch hetzelfde. allemaal hetzelfde aan. Maar dan denk ik, oké, later lopen die allemaal niet meer zo rond. Hè. Dus ja, bon. Maar Ja. laat ze maar, Maar maar doen. Ik denk vrijheid, blijheid. Allee, ja. Maar je Willen kunt- ze nagels lakken, doe het. Willen ze... Ja. Maakt me echt niet uit. Ik vind dat echt belangrijk dat ze dat gewoon kunnen uitzoeken. Ja, maar iedereen wil echt elke dag een short aandoen. Hè? Maar Ook ja, in dan laat hij een Putteke short wind. aan doen. Maar in Oh, Putteke Dat doe ik wind wel. Maar ja. En dan denk ik, als jij koud hebt, ga jij morgen geen short Maar meer ja, aandoen. die Zo. gaat dat vanzelf mee stoppen. Mijn je? jongste zoon is jaren Ja. zonder kous naar school gegaan. En dan Ja. zei de leerkracht, die is zijn kousen al te vergeten. Ik zeg, die is die niet vergeten, die wil die gewoon niet Nee, aandoen. Amai, die moet stinkvoeten gehad hebben, jong. Niet normaal. Oh En my dan zei god. hij, dan heb ik lekker frisse voeten, mama. En dus ze zeggen altijd, een jas is iets dat een kind moet aandoen omdat de moeder het koud heeft. Ja, maar dat is Dat echt, is echt, want wij dat heb zeggen ik altijd, heel hard doe moeten dit, doe leren. dat. Ik heb zelf heel snel kou. Ja. Maar mijn man en kinderen allemaal zijn super... Maar vooral onze Zwetertjes. dochter, dat zijn zwetertjes, die hebben het warm. Dus ik heb echt moeten leren, 's morgens vragen. Ik vraag dat ook echt. Wilde jij een jas? Ga even voelen. Als die nee zeggen, ik ga daar niet meer tegenin. En ik ook soms zie niet. ik die leerkracht kijken en dan denk ik, nee, ik ben geen slechte moeder. Ze wil geen jas en die heeft het ook nooit koud. En als ze dat wilt en ze heeft koud, echt, die gaan geen koud lijden. Hè. Ja, ik ga dat echt is bij veel ons moeten ook. veranderen aan mijn Loslaten. mindset. Laat die maar een short Ja, aandoen, dat jullie. Ja, dat doe loslaten, ik ook dat wel. is wel echt... Ik vind met trends en kleding en stijl en zo, dat loslaten een heel groot topic is daarin. Ja. Want ik wou onlangs gewoon een staart maken bij mijn kleinste, 10 jaar. Hè? Mhm. En dan zegt hij, maar mama, jij kant alles naar achter. Je moet dat hier zo opzij doen. Zo, kijk, zo, ja? kijk, En er zo. moeten twee En die dingetjes zeggen hier dat toch vooraan. ook alsof... Allee, zeg jij nu stom? Ja, Wat mama, zeg jij nu aan het hallo. doen? Echt waar, je hebt precies of mijn hoofd is afgekapt. Zegt Ja. hij zo tegen mij. Maar ik zeg, maar je hebt dat altijd zo gehad, je haar. Ja. Ik heb En dan ineens altijd niet je meer. staart zo gemaakt. En echt, als ik haar niet tegenhoud, gaat hij bijna elke dag, denk ik, met een crop top naar school. Ah, en die gaat ja. dat gaan zoeken in de kast van haar grote zus. Of van mij. Want Ja. 20 En dan jaar gaat hij geleden daar- was dat ook fashionable natuurlijk. En ik denk, maar kind, je bent 10 jaar. Allee, je kunt het toch niet alles laten doen. Dan denk ik, ik vind dat loslaten. Ik ben dat nu weer Dat is aan het moeilijk. voelen met En je hebt het al 3 kleinste. keer moeten doen. Ja, Dat is al een derde echt. keer. Amai, ik heb echt therapie nodig. We zijn bezig. Oh, het zit erop. Oh, voorlopig. Ja, voorlopig zit Ah. deze aflevering erop. Oké. Ik vond het eigenlijk wel spannend. Het was onze Ja. eerste. Maar ik ben Maar wel we blij. hebben ons direct gesmeten, Maar toch? leuk. Ja, jullie zijn er voluit voor gegaan. Geen taboes. We hebben kunnen ventileren. Amai, het is er allemaal uit. Ja. Dank je wel om erbij te zijn. Het was Jij heel bedankt. En als jij, Moetie, ook geluisterd hebt, dan hoop ik dat je volgende keer weer van de partij bent. Je kan ons altijd nog herbeluisteren via je favoriete podcastkanaal of je kan ons ook bekijken op VTM Go. En onthoud, wij Moetie just Niks. Dag Moeties. Dag. Bye. Hoe dat wordt gefilmd of wat? Ja.